De rechtbank van Ljouwert liep het wel een vesting. In en om het gebouw wie een soort politiemeesken alert. Nou, dat heeft met de aard en het karakter van de zaak te maken. Iedereen weet dat een van de verdachten is onlangs in Amsterdam is die beschoten. Nou, dat betekent ook dat je rond deze zaak extra veiligheidsmaatregelen neemt. De 19-jarige Amsterdammer oerlibber deze shitpartij in zijn wemplak en maakt het vaak komen. Hij had de jaren met zijn heid in 2013 Omar Koeric om het leven bracht. Het slachtoffer is DNA bij dit zoeken maar in de bron stutsen. De heid van Amsterdammer is verliezen hier in zichzelf verstoren. Een 30-jarige man uit Jesterwoude is ook een van de vertochten. Hij wie erbij doet Koeric lichaam verbaand waar. De man moest het voor de rechter verschijnen. Hij hier de oproep van de rechtszaak liek was net kriegend van het ministerie. Daardoor kon zijn zaak net terug. Dat vindt de rechtbank jammer met de officier van justitie, want iedereen is klaar om de zaak vandaag te behandelen en dat kan dan niet. Is het een blunder? Ik ga het geen blunder noemen, maar het is wel jammer. De advocaat van de vertochte spreekt wol van een grote blunder. Hij verwijt het OM boppen dat zijn cliënt zijn leven net meer zeker is na de aanslag verleden week in Amsterdam. Als je eerst door justitie ervan wordt beticht dat jij iemand zou hebben vermoord, dat je deel zou hebben genomen aan het vermoorden van iemand en vervolgens wordt dat afgezwakt, dan sta je bij iedereen in ieder geval al te boek als zijnde dat je met de dood van iemand te maken hebt gehad. Dus ja, hij is zeer zeker te vrezen voor zijn leven als ik het zo zie wat er vorige week gebeurd is. Het OM vindt het vervelend en jou te flaten ta. Uiteindelijk is het natuurlijk aan het Openbaar Ministerie om te controleren dat als wij die oproeping de deur uit hebben gedaan, of die ook op tijd terugkomt. En als dat niet gebeurt, om daar actie in te ondernemen. Nou, dat is te laat gebeurd. Dus in die zin is dat een fout van het Openbaar Ministerie.